Peters, zorg dat je vanavond in München bent. Moet je naartoe? Ja, moet je naartoe. We gaan naar München toe, vanavond nog. Zo, hoe laat moet je lossen? Ja, om 10:00 moet ik zeggen. Dan moet je wel opschieten. Ja, dat moet ik steeds opschieten hier. Klootzak! Maar joh! Het is weer zoiets. Shit. Altijd hetzelfde. Ik kan weer een beetje duren, nee.
hetzelfde. Keur het in. Jake. Jammer.